Ja, de familie Heuts. Jacques en Christine. Casa Contente. Ik kan natuurlijk ook zien dat Jacques en Christine op dit moment jullie ergens anders content zijn. Oeh, ja. Gaat het dan toch gebeuren? Ja, het gaat toch gebeuren. Oh, ja. Christine! Ja. Ja, ik ga ervan uit dat het niet Jacques is. Nee. Goedemorgen! Goedemorgen hier. Is het nog, hè? Ja, nog Ah. net. Hoe is het? Ja, goed. Ja? Ja. Bist je een beetje content? Ik altijd. Daarom. En dat is nou precies de reden, Christine, Ja. waarom we je aangebeld hebben. Om te kijken of je misschien wel de meest contente mensen van Herkenbos ziet. Dat zal ik niet direct zeggen, maar redelijk content, ja. Wie heeft het bord gemaakt? Een kennis van een neef van mij. Oké. En waarom? In opdracht. Van Ugh. Nee, van mijn mens, van mijn verjaardag. Omdat ik altijd zag, hier dat huis, ik zeg, we hadden eens eigenlijk hier een opschrift op van tevreden huis, ik zeg, kassa contente. Ja. En toen kwamen die met mijn verjaardag met dat ding aan. En waarom wil ze zo graag uitstralen dat ze tevreden is? Ach ja, mensen. Je kunt wel overal over knotteren en doen, maar er moet een beetje positief in het leven staan. Kijk. Vind ik. Dan moet de coronapandemie toch een hele uitdaging zien geweest voor Dat deze zeg ik niet, want dat, zoiets deed het. Ik freut me op die Angerweg. Wat is de Angerweek? Die Angerweg, daar gaan die mondkapjes weg. Daar heb ik toch wel zo'n gruwelijke hekel aan, net als ik de telefoon met dat ding. Ja. Ja, Maar hij is er zich er wel een beetje aan gehouden. ik wel. Ja? Ja. En geen corona gehad. Hey. Ja, daarom. Jacques ook niet. Nee, Afkloppen. Ja. Op de voordeur die volgens mij al redelijk dik is overgeschilderd, of niet? ja, dat staat in de planning, dat moet allemaal er vanaf. Op moet er vanaf. Ja, dat moet er vanaf. En dan? Ja, moet dat gans opnieuw gemaakt worden. Dat is ook de originele deur van wie dat gebouwd is. Want wie al is het huis? Als ik het gehoord heb van 19 of 21. Wat staat daarboven? Staat er, ja. Nou, daar staat J. Heuts architect. Ja, dat was opa. Maar mijn mens is ook architect geweest. Was het nu gepensioneerd. Goh. Maar heeft opa Heuts dan dit huis ontworpen? Ontworpen en ook gebouwd. Oh. Ja, En dat was de pap van Dine Jacques? nee. Of de pap- opa van Dine De Jacques? opa van mijn mens. Wauw. Is dit huis altijd in de familie gebleven dan? Ja. Want we hebben dat sinds 2005 gekocht. Overgekocht dan van Hems en de Pap. Wat leuk. Ja. Dat maakt het extra bijzonder, toch? Ja, vind ik wel. Ik zou je ook niet weg willen. Het heeft echt iets statigs. Vind ik ja. Ja, vind ik wel. Met die Met ja, die maar spits. Ja. Daar heb ik er niet heel veel verstand van, maar een beetje Haagse school of zoiets. Met die remkes, die smale, hoerige remkes. Oh, daar kun je aan. Dat is de mens. Hallo. Dag meneer. Mag weer, hè? Nee, Aggerwijk. Aggerwijk. Ik huur net dat je allebei gevrijwaard ziet gebleven van corona. Gelukkig wel, ja. Wie heb je dat voor elkaar gekregen? Voorzichtig. Ja, en met ik laten spuiten. Kijk. Ja. Maar Dus- je zit er niet hier om dat te dragen, of niet? Nee, die komen Nee. net van dat. Casa Contente. We zijn content aan mee, hè? Met Huske. Ja, maar het is ook wel... Ja, dat is eerder altijd. Het is een leuke entree, moet ik zeggen.
Ja, zelf ziet je er misschien wel enorm aan gewend inmiddels. Nou, we kregen wel af en toe wel eens een positieve reactie. En dit is iets van, ja goed. 1921 of zo gaat dat. Dit is van 1916. 16? Ja. En ja goed, op een gegeven moment dan ik best op vakantie en dan ik zet de vrouw van, dan zijn we weer terug bij Casa Contente. En zo is dat ontstaan en hebben we dat bord moeten maken. Ja, heel leuk. Ja goed, het valt wel op hè. Ja, het valt zeker op, want... Ja, want toen is bij haal je dat bord. Nou... Zo. Ja, dat is 1916, is toch oud. Wat is die eerste herinnering aan dit huis, Jacques? Ja, ik ben niet geboren, dus ja, dat is de eerste herinnering. Ik denk, ik pak rammer gekregen van papa of zo. Nee, ja, goed, ik heb hier woonde opa en oma. En nadat pap terugkwam uit militaire dienst, hebben ze dat gebouwd. Dat is eigenlijk allemaal in fases gebeurd. Wat ik me nog kan herinneren, dat middenstuk, dat er ooit eens voor de oorlog een bessemenfabriek gemaakt is door opa. En wat? Een bessemenfabriek. Bessem? Ja, en een de- bessemen maakten ze toen. Voor de keren. De bessen. En op een gegeven moment is dat dus woonhuis geworden. Dus in de stukken, ja goed, is er uitgebreid. Mijn opa had een aannemersbedrijf en een architectenbureau. En toen is dat laatste stuk is ooit garage geweest voor de vrachtwagen. En daarna, wie mijn pap dus ging trouwen, hebben ze dat omgebouwd tot woonhuis. En zo is het ontstaan. En die neven is nog één, dat is ooit kantoor geweest. Ja, goed, eigenlijk zijn dat 4 gedeeltes. Als hier een brik. Dat weet de weg niet Dat meer. ik het niet meer goed. Dat moet eerst zoeken. Dat is eigenlijk waar. Ja. Ja goed, en via een beetje een Toscaanse inslag en Italian-minded en zodoende zijn die beplanting gekomen en auto's, motors en zo. Dat is allemaal een beetje Italian-minded geweest. Ja, dicht of allebei? Nou, het niet meer. Vanaf dat we gevallen zijn, krub het er niet meer op. Dus. Op de motor? Ja. Al lang geleden. Waar we getrouwd zijn, nee. Ja. Maar ook vakanties bijvoorbeeld? Ja? Italië en Cuba. Ja. Oh, dat zien wel wat 2 uiterste. Nou, Ja, nee, kijk, voor dat is wonen- niet zo, hè. Nee? Dat zit ze mis. Dat is allemaal een beetje, Toscane, oké, dat is een beetje middeleeuws. Maar Cuba, dat heeft ook heel veel... Dat oerdingen. Ja, dat leuke. Muziek, sigaren, rum, ja. beplanting, Luug. mensen. Ja. En dan heeft Cuba wel wat extra's door het communisme dat daar heerste. En de auto's. Auto's, ja. Ja. Ja, dus- Die enorme, die slagschepen, hè? ja heerlijk. In Ja. 2015 was er een Chevy van 52 jaar Ja, gehuurd. En er waren een met paar chauffeur. Havana ingetrokken en zo. Ja, dat is alles wat te zien. Geweldig. Ja. Echt geweldig. Wat een briljant idee. Ja. Om een local met zien een auto te huren en Robert hoort er, hè? Ja, Robert. Ja, maar die luizen daar blij dat ze gaat kunnen verdelen. ja zeker. Kijk, en dan gun ik dat zo'n local, dat gun ik hem. Maar wie ziet je dan bij Robert uitgekomen? Was dat een tip van Emus of heb je We waren in de totaalwerken van alle lui wat zo uitstapjes regelen en een van die hij de kennis en dat worden. En die hebben een Zo gelijk doen opgebeld Of we dat wil doen. En zodoende zijn we er rond gereden. Ja. Dus, de grote geweest daar en zo. Maar ja, Toscane, dat is Dat is donderbij, de bussenvlotter. een mooi alternatief. Middeleeuwse door en Volterra. Ja. Vliegen wel daar nu. En dan een beetje boete, het seizoen. Nou ja, Ja. dat zou ik nu wel kennen, ja, maar met de corona, vanaf mijn pensioen, vanaf de corona is niks meer te willen. Hè. Je moest maar thuis blijven. Ja. Ja, of een stedentripje, maar voor de rest hebben we niks meer gedaan. Maar Het geld is toch op, dus... is het geld op? ja, ja. Daar kan ze ook niks meenemen, hè? Nee. Nee, dat klopt, maar ja, de 2 dokters die... misschien hebben die er nog gedaan wat of niet. Zal dan nou het huis, denk je, nog in de familie blijven? Ik hoop het. Ik denk het wel.
Ik heb dit ding goed van het pap gekocht. Ja goed, met het idee van, dan blijven de meisjes binnen. Het eind zit in Leeds in Engeland of ja, op Salby Bridge. Maar het werkt dan in Leeds. En dat anger dat gaat naar Noorwegen. En het schoot is weer van een paar maanden in juni. Hè? Ja. Juni, 15 juni. Dus 2 dochters. Ja. De een dat is ja, een kunstenaar en de andere een manager. Het een dat gaat naar Noorwegen binnenkort als alles goed is. Ja, en dat andere dat kunt voorlopig ook niet meer doen. Nee. Maar het maakt in feite niet uit waar ze is op de wereld als ze maar content zien. En zien ze dat? Dat zijn ze. Ja, Ja?